Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag de 7-mansformatie Hoendervel uit Halen. Ze noemen zich geen zangers, maar entertainers. Na het succes op de lokale liedjesavond van de Vrijgeliers, als de groep Nedoet Wittem, groeide voor deze vriendengroep de grote druim. Het winnen van het LVK. En dat lukte in 2019. We dit jaar op een bühne stingen en we hadden een liedje gezongen en we gingen er vanaf. Toen keken we elkaar allemaal aan van, wow, dit hebben we nog nooit metgemaakt. In een zaal van Veurgoed achter moesten dit het liedje huurs nog over onszelf her huren komen. Dus daar wilden ze. En ik zal niet vergeten dat Nick van de Spik in Spannen, dat hij toen aan de angst kwam en zei, ja, en de zaal daar ontplofte altijd maar één keer om mijn oren. De eerste keer kregen we al 16 punten van de hoofdjury. En het allerhoogste aantal van 16 punten gewoon door Halen Groente te Vierstand. Vervolgens kregen we er 15 en toen hadden we er 31 en ja goed, uiteindelijk krijg je dan ook nog die concurrenten kijken en Ping en Span en Bjorn. Ja, overal al een keer zeg maar 7 of 8 gekregen. Ja. Dus, en toen wie bij de derde jury, de weinig goed, toen stingen wij al allemaal ook zo weer rondje om ons turfje, maar toen sting het zwart van de camera's en van de fotografen voor ons. Ja, nou 3 juryleden was het. Ja, toen dachten we van nou, dat moet eigenlijk heel raar gewoon, wilde het nu niet meer. Dames en heren, we hebben een winnaar van het LVK, Hoendervel uit Halen. Ja, het was een zeer aparte ervaring, absoluut. Als het toch zo is wat we metgemaakt hebben die in die paar mooi Noord LVK winnen. Onbeschrijfelijk, echt. En vooral voor mij, want ik kreeg al die aanvragen binnen daarna. Dus, ik heb nachten doorgetrokken, zeg maar. Ja. Ook de beleving is van een andere dimensie geworden. Zoals wat het duidt met de lui en met ons. Dat hadden we niet verwacht, Ruud. Dat hadden we dus echt niet verwacht. Dat zoveel impact zou hebben. Met de grote route, met de grote route, met de grote route, met de grote route, fiesta. Route volgens alles geven ten. De buschauffeur leven ten. Gelukkig zeg ik ben, wie blijft lang aan het bevel. Grote route, fiesta. We zitten in dat lokale en de geest als publiek naar de grote evenementen, de 11e van de 11e, de Zoekkool. Het LVK, dat zijn allemaal evenementen waar we ook met z'n allen naartoe gingen, altijd als groep. En ja, logischerwijs, als ze zelf ook een beetje liedjes maken, dan zingen ze op de lokale avond. Druimt ze ervan om dat ook een keer te mogen doen. Wij de liedjes over in Halen gewonnen. En toen zijn we met z'n drieën, zijn we naar de LVK in Sittard gegaan. En toen stonden we een leuke avond gehad te hebben, keken we naar de bühne en zagen van, wat verdomme, daar moesten we toch eens op kunnen staan. En 10 jaar later stonden we dan in de finale. Dus is het eigenlijk niet daar begonnen, maar is het dan begonnen op de liedjes over in Halen, wie we ons gevormd hebben als Nedoet destijds Nedoet Wittem. Nedoet Wittem, ganse witte pakken en een zwarte blouse. Was het kijk nu eens zien? En lachen tegen mij. Die moenen uit. Blauwe uit. Dat heeft gezegd, ja, het is daar bestig voor mij alleen. Vastelovend zit bij ons van binnen. Zit ons in de genen. Zit in ons bloed. Dan zijn we met geboren. Vastelovend zit ons in de genen. Vastelovend zit ons in het bloed. Die de hopslokkers in de Jo Gerritshal in Remunje was dat. Maar dat was gewoon zo'n ontlading. Dus we waren natuurlijk steeds in die finale, doen we steeds met 1. Dat is, ik ervoor dat we een voetbalwedstrijd steeds bij 1 en doen we als volle bak knallen.
Dus is die zaal, er is zo'n kick, zo'n adrenaline. Ik ga enorm meer. Ik was enorm iets ongelooflijk. Echt dat ze denken van, kom dat nog jij doen? Maar gewoon dit van. Maar gewoon uniek, dat is onbeschrijfelijk. Hè? De eerste keer, dat was echt bizar. Na de eerste finale hebben we dan in 2014 direct erachteraan gekregen met de alleraafste. Dat was eigenlijk ook weer, wel ook weer een boost van potverdikke. Ja, er gebeurde dat nog een keer. Toen kwam de enorme dip. Toen kwam de enorme dip. Want toen zeggen we 2 jaar nee. En los daarvan stond, waar je ook niet meer zo'n plezier aan de optreden. En we wilden stoppen. We hebben bien gezet, dat we eigenlijk zagen van jongens, of er waren een paar die zeiden van, ik wil ermee stoppen. En ja, wieso? Omdat er... Door speelde van alles. Ja. Met 7 man bijeen speelt er van alles. En in zoverre... Kino begint te lachen. Dat is smullen. Dat is interessant. Zelfs bij ons speelt er maar. Als vaste lovend vieren en een wedstrijd komt, proef ik dit jou. En gauw me daarin. Als vaste lovend vieren en een wedstrijd komt, dan komt het gauw. Voor de ganse zaal. Dan was het doorheen. Dat is net voor niks altijd zeggen. Hè. De hoogste bergen bereiken ze pas door de diepste dalen. En die 2 jaar, één jaar zaten we zelfs niet eens bij de 60. Dus dan kregen we toen al een enorme tik. Ja. En dat was ook het jaar dat we toen eigenlijk zeiden van ja, maar wacht, dan gaat het eigenlijk nooit meer gebeuren. Moeten we daar nog wel door. Ja. En de mensen inderdaad, Bert en Ralf, die lezen het best oppikken. Ja. Maar er zijn nog nummers bij die worden eroverheen hangen. Dus alleen 1 man die zingt, of 2 zingen er nooit. Dat is Miester dan, is dat geluid. En Roel natuurlijk, ja. Sorry, Roel. De kinderen vals fluiten dus. Maar ik moet nog even voor hem opnemen. Er staat altijd een minikant van de bühne, maar dat is wel een super presentatie. We hebben de rechterflank, we hebben dan zeggen mee. Welterus de wereld, we gaan nog even door. Het ritme van de Vasteland, het kieken op en hoor. Welterus de wereld, we zijn nog lang niet toes. We hebben omgedraaid heen, we kennen dit de hoes. Welterus de wereld, we gaan nog even door. Het ritme van de Vasteland, het kiekt niet op en hoor. Welterus de wereld, we zijn nog lang niet toes. We hebben omgedraaid heen, we kennen dit de hoes. Als je niet kunt zingen, kun je niks op in de band. We zien geen goede zangers. Dat is een ander ding. Hè. Dan kijk je dan van, we zingen niet vals, maar in principe is het zo. We zijn entertainers en dat zijn we ons bewust. En als je daar een goede studio bij pakt en er daar goede keuzes in maken, kunnen ze daar wel gaan neerzetten. Hè. Dus als je echt vals zingt met z'n allen, ja, dan krijg je echt niet gaat fatsoenlijk. Met de autotune krijg je nog wel gaat gecorrigeerd. Als je echt niet kunt zingen. Ja, maar ja, als het Songfestival naar Mac was gekomen, hadden we daar 9 gewonnen. En als we om de helft in het Mac is, dan kunnen we daar prima ons ding doen en kunnen we daar prima de lui entertainen. Dat wil ze ook het moment dat ze sneeuw is, gewoon je wil ze verblijven. En door dagen elkaar best in uit door elkaar die vragen te stellen. En uiteindelijk hebben we ook als groep gezegd van ja, we doen het omdat we de chic vinden, we willen energie uit de optredens. LVK is geweldig als we het met kunnen pikken, maar we gaan net zoveel plezier maken als het niet is. En dat is dus dingen gewoon op de been gooien. Dat jaar hebben we ook het programma. We hebben ook het programma aangepast. En de busje gekocht volgens mij. Dat was eigenlijk het allerlaatste. Dat is wel het sterkste geweest. Gewoon samen in het ooie busje. En de weet gewoon, als ze in de bus stapt, dan is het een andere wereld. Lach je hier ja, dat was inderdaad de grootste. Dat is wel een van de beste investeringen geweest. Het verleden met 7 ritten dan met 2 of met 3 auto's naar een optreden. En nu zitten ze gewoon met alle mannen in één busje. En hier is de auto een andere mening, hè? Dat nog steeds. Nu is het 7 meningen in 1 busje. De goede feesten, goede volgens alles geven klaar. Wer dit giftig op ik, ik echt niet aan ik wil altijd plezier. We zijn er voor zich
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.